Schrik net. Schrik net. Goeiemiddag, wij binnen van Heer. Ja, wat hij boven de bank. En ik wil wel weten wat er bij jou boven de bank hing. Nou, dan mag je er wel even inkomen. Nou, dan komen we even binnen. Wat hing er nu boven de bank? Nou, dan hing het net zo vol boven de bank. Er steert van alles. En wat wien je aan het wal? Ik ben aan het haken. Ber. Ik ken al net zo flauwe blomkes, dus dan haak ik wel wat meer. Ik neem aan dat dit jouw man is, die trek is. Ja, weet Ja. Goeiemiddag. Helemaal. Hoe is het met jou? Uitstekend. 80 graden horizontaal. En wat wien jou aan het wal? Ik zie dat mijn telefoon dus hier. Ja, hij is ook op een telefoon, Bartje. Krijg je die uit? Ik hou er net van, maar ik zei nog zo'n filmpje op YouTube weer zo. Dus ik denk, nou, En zijn motors, die er dan mee bezig. ja. Oh, je bent motorrijder? Ja, Die mag ja. ook even zien, denk ik. Hoeveel ga je er? Ik had er wel. En wat voor motoren heb je ook? En geel en zwart. Ik had wel in het gaten, het interieur, dat doet jouw vrouw en jou hebben we nog ook efter huis. Ah. En dat is mijn grote hobby. En wat zeggen we hier? Henjen en Kawasaki. Weer is nog een bij me, ik voor die en dan heb ik 12 van die elektrische scootertjes. En jou houden van Indian. Ik hou er sowieso van jou. Maar is het beter, weet ik niet. Hij is... Ene houdt je van de oren, houdt hij van. Hè? Als je een Harley zegt, hey, Harley, nou is het net best. Ik vind dat jou trouwens mooie snorren en die eerbel heeft ik wel wat een motorrijder look. Dan maakt het nou heel lang mooi. Aan alle verhalen lucht, joh. Oh ja, een beetje zo'n stoere look vind ik. Ja, dan weet ik dat ik stoer ben en nee, maar doe normaal. Dus ik ben harder iedereen dat een beetje positief is, harder dan normaal. En dan had ik al die praat.